Plattelandse cultuur in al zijn facetten. Daarover gaat het goed aan deze tafel. Boerenjongens Ramiro Gras en Joey Heremans zijn nomineren van een landelijke prijs voor een televisiereeks over boeren. En Reinhard Ritsma, hij doekt in de magische vroot van het Ieper Lospul. Goeien en welkom bij Bient op de dag dat er eindelijk eens wel eens een keer goed nieuws is voor de culturele haardstad. Het Prins Bernhard Fonds stiep het een van de klapstikken. Het stik onder de toer, maar liefst €400.000. En verslagjouwer Afke Boven is ergens in Ljouwert. Ja, Afke, waar bist krijgt? Ja, ik sta hier bij de Grote Tjerken, midden in Ljouwert inderdaad. Achter me de man van dat project, Jostie en schreeuwen Bouke Oldenhof. Ik praat aans nog met hun. Ze zijn op zoek naar 31 tjerken en de verhalen van die tjerken. Nou, en een van die verhalen hebben ze al, want dat gaat over deze tjerken hier achter me. En die verhalen en die mysteries die erbij jaren, die jaren we aanzen. Ik ben nieuwsgierig. We komen aanstaan bij die waarom Afke Boven dus bij de Grote Tjerken in Ljouwert. De heren ze zijn nomineren voor een wichtige landelijke prijs. Ramiro Gras en Joey Hereman. Together maakt zij het programma Boerenjongens van Streekomroep Zuidwest. En dat rint als een trein, want haar een programma maakt het kans uitroepen te winnen. Dat beste televisieprogramma van alle lokale omroepen van Nederland. Jongens, welkom. Dankjewel. Dankjewel. Wat is dat krijg voor een programma? Boerenjongens. Ja, begin jij. Ja, oké, ik mag beginnen. Boerenjongens is ontstaan bij mijn huid. Mijn huid is zelf boer. En die zei, zo'n oorlelientje mij van... Ramiro, er moest een keer wat met die lokale omroep, wat met die boeren dwangen. Want mensen in de stad, die snappen er haast helemaal niks van. Nee, maar daar komt dus van de borkerij. Ja, ja. En Do? Ja, de stad. Sneek. De stad. Ja, daar heb je vrij weinig boerderijen, kan ik je vertellen. Ja. En hij zei, kijk, de jongens van de stad, die snappen er helemaal niks van. Dat klopt het? Nou ja, we zijn niet helemaal gek natuurlijk. Ik moet even voor de stad opnemen natuurlijk. Hè. Nee, maar veel dingen wist ik niet. Nee. En dat heb ik... Wat wisten ze bijvoorbeeld net? Waar de melk vandaan komt. Nou ja, ik wil zeggen, we zijn niet helemaal gek. Maar toen dacht ik in eerste instantie daaraan natuurlijk. Dat was wat we wel wisten. Wat heb ik nou geleerd? Wat echt? Nou, hoe een melkrobot werkt. Oh ja, een melkrobot. Dat een geit met 2 spenen heeft. Ja. Een geit met 2 spenen. Ja. Nou ja. Dat wist ik ook niet. Maar dat was dus zo blijkbaar. Hoe yoghurt gemaakt werd. En dat klinkt heel dom. Maar we hebben geproefd uit een yoghurttank. En wij kijken elkaar aan en zeggen eigenlijk allebei... Het is gewoon net yoghurt, zoals in een pak. En dat was natuurlijk heel logisch, want het product was al klaar. Maar het was, ja, zo ging dat. Jongens, we kunnen even een fragmentje in van je programma. Ja. Wij zijn de boertjes van het platteland. We houden van het leven. Grutsk. Hij is trots op zijn koeien, ja. En als het werk gedaan is op de boerderij, hangen ze op. Ik ben ook echt bang. En ik kreeg een staart in mijn ogen. Ja, dat is mooi, mooi, mooi man. Het leven dat is één groot feest. Ja, een fleurig programma, nevens mij, Ramiro. Het idee komt dus eigenlijk bij die Hoidwaai. Ja, klopt. Maar wat willen jullie nou eigenlijk echt shenlitten dan? Dat het boerenleven super mooi is en dat echt iedereen er wat van leren kent. Het heeft wel een educatief tintje eigenlijk. Ja? Het bestaat eigenlijk uit 2 onderdelen. Namelijk, ik kom uit de stad en hij komt uit een dorp. Wat maak je mee als je naar de boer gaat? Maar ook het verhaal achter die boer. Dus bijvoorbeeld, heeft die boer ervoor gekozen om in de eerste plaats boer te zijn of moest het van zijn vader? Of we zijn bij een boer geweest die wilde liever koeien, maar... Ja, zijn broer had die koeien al, dus ja, toen moest hij maar geiten doen, want hij wilde boer worden. Nou ja, dat soort verhalen zijn wel heel ja, en dan hebben we dus een gesprek met die boer, met een week mooi in het proces. En ja, zo'n 80% snapt ook al een beetje van huis uit. Nou, van melk en zo wat. En voor hem is het natuurlijk hartstikke naai. En dat maakt natuurlijk een hele leuke... kaas maken. Is dat wel een beetje het geheim of van het succes? Door uit de stad en door van het platteland? Ik denk dat het geheim van het programma is dat wij eigenlijk vrienden zijn. We zijn hele goede vrienden. En dan kun je ook heel veel van elkaar hebben. En dan hoef je elkaar maar aan te kijken. En dan weet je al van, maar dit gaat er zo meteen komen. Of hij gaat waarschijnlijk dit gaat hij doen. Ja, en de cameraman die roept dat. En die spielertherapie, dan gaat het mooie beelden. Ja. Hoe is dat het programma? Boerenjongens? Ik hoor het net, nee. Nee, dat wens ik net in Zuidwest-Friesland natuurlijk. Dat is ik weer hier. Ja. Maar het is wel een soort van educatieve functie. Dat soort programma's maken ze natuurlijk ook. Ja, want ik zei dan, kreeg ik van de guy bij de Molkenwijk op, maar dat ik wie ik in Snits op een squallen. En dan vreeg ik dan aan die band van waar komt de Molkenwijk? En dan zitten die band gewoon uit de fabriek. Nee, echt waar? Ja. Maar ik riep nog zo hard. Nee, Ja. Zo dom zijn we niet in de stad. Nee, maar dat is eigenlijk wel logisch. Want als je net mij opvoed bent, dan krijg je dat natuurlijk, ik denk. Ja.
Of En daarom is het ook heel leuk dat je in het programma maakt. Ja. Nevens mij. En nou ben je ook nog genomineerd. En nou ben je genomineerd met een uitsturing over het boer Ansvert Jorna. Ja, dubbel bijzonder eigenlijk. Even, want we hebben een fragment. Eerst even de kwarte inleiding. Ansvert Jonne had net zo'n grote stal zat wat je weer gekend, een grote productie. Nee, hij had gekozen voor een nijbouwde grubstal. Weet je wat het is? Nee. Wist je wat het is? Dat is een stal dat alle keinesten kost, maar zijn groppen erachter. En die kan je doorheen stappen en is al hier een eigen hokje. Dat had hij, en dat maakt het natuurlijk super uniek. Om daar even een keer te zien hoe dat nog maar gaat, maar de haan onder de en zulke dingen. Komt-ie. De mensen die willen veel koeien melken, dus dan doen ze in de leerbox, want dan kun je veel koeien houden. En ik wil de koeien netjes houden en mooi in het stro. Ik hou van koeien en ik hou koeien. Ik hou koeien en ik hou van koeien. Nou, dat is precies wat het is volgens mij. Ja, zullen we dan, dat jij dan de koeien op de plek zet? En dan halen wij ze op. Dat lijkt mij een heel goed plan. Altijd wat, mijn hele tuin legt plat. Mijn gras is naar zijn moer. Dat klonk zo makkelijk. Kunnen jullie misschien de koeien even deze kant op sturen? Gras verknoeien, heel mijn tuin ligt volledig in puin. Heel mijn tuin ligt volledig in puin. Met de groente van André van Duin. Ja, Joey, wat maakt deze uitsturing nou zo bijzonder, Dingst? Voor ons of voor de Nee, kijker? voor de kijker en voor de jury. Want dit op basis van deze uitzending... Ik moet je heel eerlijk zeggen, onze voorzitter van de omroep, dat is Paul Biesen. Ook credits voor hem, want hij heeft eigenlijk de ruimte gegeven om van jongens, ga dit programma maar maken en je krijgt alle vrijheid. Hij heeft ook deze uitzending zelf uitgekozen en ingestuurd. Ik denk omdat het een educatieve waarde heeft, er wordt in gelachen. Het is een beetje zoals vroeger. En heel veel mensen vanuit de stad die rijden langs een boerderij en die denken, daar is een boerderij, maar ik weet niet precies wat er gebeurt. En dit gaf denk ik het beste inzicht. Er viel veel te kiezen. Maar ook heel bijzonder, daar kan Remier nog iets meer over vertellen, is dat Ansvert Jorna, dat heel dubbel bijzonder is. Omdat hij ook meegaat naar die uitreiking, dat is vrijdag. Ja, Ansvert is weer stoppen met working, helaas. Want om financiële redenen moet hij daar maar stoppen, want dat kost te veel geld. Nou, en derde terug bestiet deze boerderij niet meer. Dus dat maakt het wel heel dubbel voor u. Want aan de ene kant is het een super mooie aflevering, maar een heel groot verhaal, maar het verhaal zal stoppen nou. Ja, Ja, dus, en dat verhaal, maakt- een verhaal mijn traan. Jongens, een heel soort succes. Freed, dan wordt het bekend maken, hè? Ja. Klopt. Zet hem op, jongens. Zet hem op. Dankjewel. Want wij gaan weer eventjes kwart naar je collega Afke Boven. Ja, Afke, het Prins Bernhard Foens stiepen dus een van de klapstikken van Culturele Hazensteed. Het stik onder de toer, maar liefst 5 ton, een heel miljoen euro. Maar wat hoort dat project onder de toer nou correct in? Nou, dat vind ik nou een hele mooie vraag. Ik steer dus mij de beide man, Jostie. De vraag is natuurlijk, wat hoort het project nou precies in? Ja, het gaat over 31 verhalen, 31 kerken, 31 kunstenaars en 31 gemeenschappen, verenigingen rondom die kerken. Die samen met kunstenaars een heel bijzonder verhaal, die eigenlijk in die kerken zijn ontstaan, gaan verbeelden. Dat kan een fototentoonstelling zijn, maar het kan een voorstelling zijn, het kan een concert zijn, het kan een opera zijn. Alles is mogelijk. Nou, Maasten heeft natuurlijk al een soort research gedaan om tot dit punt te komen. Dan kom je echt mooie verhalen in. Heb je al een heel bijzonder verhaal van mij? Ja, ik heb een pilot die bij ons op 10 en dat heb ik niet op basis van wat ik een heel mooi verhaal vond. We hebben daar een ensemble van 4 man, 2 gereformeerden, een hervormen en een reden. En die hebben met elkaar een keer zongen op de begrafenis van een reden man. Dus zijn die oren van, nou moet ik een keer bij ons in het kerken zongen. En die rede man hier nooit in het kerk geweest. Maar ja, die zei, ja, dan kan het moeilijk nee zeggen. Dat ze hier wat repeteert en toen stond hij in zijn kerk en hij zo jongen en hij viel zijn huid en mem achter hem staan en zijn familie en hij kreeg geen wut meer uit de straat. Nou, dat hebben we als basisbroek van een voorstelling, dit was een soort van proef van het project wat Jossa Krek vertelde al maken. Ja. Oh, schande voor die man. Nou staan we hier bij de Grote Tjerk in Ljouwt. We kunnen even wat dichter bier in, dan laten we dat eens doen. Want dit is het centrale plak. Waarom is dit het centrale plak? Nou, dit is dus het kerken van Ljouwert. En Ljouwert is toch de centrale stad van Friesland. Dus dat is de reden waarom we hier zitten. Maar het is omdat dat een plak is waar wij een verhaal zien komen binnen wat we graag wat maar willen. En waar het Marijke Meubelgroeven leidt. En dat stond hier, weten we toch echt, dat de mem is van het zien Europese vorstenhuizen. Ja. En wat voor verhaal wordt dat dan krijgt? Nou, wat we hier gevonden hebben is natuurlijk dat ik denk dat 1795 is hier een groot oproer geweest, echt een volksopstand. Toen is het graf van Marijke ook geschonden.
De botten, de schedel hebben hier ergens volgens de overlevering op straat gelegen. Er is zelfs mee gevoetbald. Maar zij is opnieuw begraven uiteraard. Alleen blijkt nu dat er niet 1 schedel ligt, maar 2 schedels. Dus er liggen 2 schedels van Marijke Meu hier begraven. En daar zit natuurlijk een verhaal achter onder wat wij proberen uit te zoeken op basis van historische details. Maar er zal ook heel veel verbeelding aan te pas komen. Maar dat verhaal wordt hier verteld. Ja, een heel spannend verhaal. Al één van een heel soort spannende verhaal. Dus wie ben je nog net heel duidelijk? Nee, en dus komen we aanstekelijk nog even weer bij Afke waarom letter in deze uitzending. Eerst wat oors, want deze week kun je in Bient een kwarte film zien in Treipatten. Het is het winnende verhaal van de verhalenwedstrijd die het Skrouwersboen els hier uitskroot. Eerste prijs voor de winnaar is een verfilming van zijn of haar verhaal terug Omroep Friesland. Maar we zorgen eerst nog even waarom. Waarom naar de bekendmaking van het winnende verhaal. De sirenes komen dichterbij. Het roekt je zoer. De loeden en geuren kringen jip in mijn holle. Stadig gewoon kom ik bij zinnen. Ik jer een auto. Hij stopt het voor de deur. De paniek slacht mij om het het. Dit is een alinea uit het winnende verhaal. Winnend verhaal? Ja, want het Skrouwersboen organiseert alle jaren een verhalenwedstrijd. Koos Tiemensma, je zit in de jury als vastzitter. 100 jontjen van deze verhaal ben ingestuurd. Ja, dat is een hele soort. Is dat gigantisch? Ja, dat is volle meer dan de vorige keer. Hoeveel wint het doen? Een stuk als 80 meer, denk ik. Ja. Ja, en de jongerijn, hè, die nek goed. Ja, daar komt het ik mooi van vanzelf. Een enthousiaste docent erbij en dan wil dat wel. Ja, dus 40 stiks, hè? 40 instuurders van onder de 18. En hadden we dan even zorgen naar kwaliteit? Ja, heel wisselend. Vooral de eerste ronde, dan valt er een hele soort af zelfs. Maar wat oerbloot is goed. 100 mensen dus schreeuwen een kwart verhaal. En 2 daarvan waren uitroepen ter winnaar. Bij de volwassenen won Jelle Bangma. Maar hij zei, het is hier mooi. Zullen wij hier mooi weghinnen? Ja. Jelle Bangma, kom op tafel. Kom on. Maar er wie dus ook een winnend verhaal van deelnemers onder de 18 jaar. En dat is het verhaal van Jorik Speerstra. Jorik Speerstra, kom erbij. Nou, ook wenske. Ja, jongen. En dat verhaal is nou dus verfilmen. De sirenes komen dichterbij. Het roekt je zoer. De loeden en geuren kringen jip in mijn holle. Stadig gewoon kom ik bij zinnen. Ik jer een auto. Hij stopt het voor de deur. De paniek slacht mij om het het. Het is een verhaal over een steltje maten die op stap willen te stappen. En hij zijn auto stiert voor de deur, dus dan maakt ze er maar in voort. Heeft je ambities nog om verder te schreeuwen? Of, nee, dat net? Nou, als dit in je gestik is, dan heeft het goed in, jongen. Echt super. Nog even hoe de techniek, hè? Want vooral het begin, hè? Mensen kunnen het zelf wel waarom vinden, maar hij zit op bed en hij is misselijk, hè? Aan het spuien. Want er is dus kennelijk iets vreselijks gebeurd en dan krijgt hij daarna die flashback. Ja, dat is een opzet dat je verkiezen kennen. We zien die opzet voor met meer jongeren. En, dat heeft hij goed geleerd. Dat had je goed in, ja. Oké. Morgen, woensdag en donderdag is de verfilming van dit verhaal te zien. Hier in Bient. David. Shoot! Ja, mooi dus, want dan gaan we dus echt los met de kwarte film in Treipatten. Friesland is dé provincie van de Iepenlofspul. In verskrate Frieske dwarpen werk je honderden vrijwilligers alle jaren weer spiekerhut om de mooiste stikken op de planken te brengen. Het seizoen barst weer los en Reinoud Ritsma die is voor u als recensent op een paardwest. Ja, Reinoud, waar haast west? Nou, ik lag op bed en ik was midden in de nacht waar ik wekker en ik zeg in mijn tijdlijn van Facebook zeg ik een filmpje hoe het Iepenlofspul begint de Barens in Jestemaar. Dat was wel vaker. Ja, als ik net sliep en dan zorg ik even met mijn telefoon dat iedereen wil eens, denk ik. Maar normaal zie je daar steken altijd maar Iepenlofspul, zie je het heel vaak in de kranten. Nou, hier is een Iepenlofspul, daar is een Iepenlofspul. En nou doen ze dat is al je maar een heel tof filmpje, wie het trouwens ook. Oeh, Jestemaar. En ik bel Arjen Bosselaar, de regisseur, bel ik door daarop. Ik zei, daar moeten we heen, want dat is de eerste keer dat er een Iepenlofspul georganiseerd wordt in Jestemaar. De primeur? De primeur. Oké, en dan ga je erheen en dan krijg je als opdracht mooi, dat is een soort van recensent. Ja. Dus dan moet je aanstaan maar een oordeel komen. Ja. Waar heeft al hier op letten? Nou, ik heb hoofdzakelijk talent
als er in song wordt, vind ik mooi. En hoe ze spelen, dat vind ik heel belangrijk. Dus Als het goed is dat kritisch eigenlijk? Ja, ik weet dat ik kritisch ben. Ja, ik hoop het al. Ja, maar ik vind het ook wel wat eng om kritisch te wijzen. Maar ik mag kritisch wijzen vanzelf. Ja, natuurlijk. Een recensent kan heel hut wijzen. Ja. Speakerhut. Nou, zullen we eerst even zien naar een fragment van het Ieper-Losspul? Laten we dat doen. Die laatste zijn bloedlastig van die. Wat is nou eigenlijk tussen? De timing ziet er helemaal niet uit. Alsof die timing goed ziet. Hoe oud ben je nou? Over 10, 5? Dan gaat die 2 roter als 10 minuutje. Er zijn dus 2 spelers die het in het publiek zitten gaan. Ze beren zij het publiek binnen. Ja. En de vaste begint maar net. En daar beginnen ze op een gegeven moment te zeuren. Van ja, waarom begint het maar net? Misschien doet hij de knop wat, wij gaan erop drukken. En daar terug reizigen zij terug dat ze op de knop drukken. En de moeder dus aan de gang zetten, reizigen zij terug 400 in het van Jestemar. Je moet toch even een rede knop in ze met waarom te brengen. De knop met wie al jaren op wacht zijn. Nou, vertel op, hé. Waar is er? Type, hoe vaak mag het toch zijn? Ze doen ze even rustig aan. Nee, in dit geval beloof ik net rustig. De moeder hadden ze al jaren van vastgehouden dat dit bar is zo. Correct. Thibaut had gelijk. De moeder had het altijd duidelijk zijn. Kom net door die reden knop. Wie moet er verzwargen? Dat wie die reden knop in de hand krijgen. En de verzwargen dat er geen neer wegkomt. Is wel een strenge regisseur, hè? Nou ja, op sommige, als die dingen varken krijgen worden, nou ja, dan... Ik op die boetenste ring! De omloop, kerst ik erin? Nou ja, eerst weer een 1600, toen een 1700 en nu een, wat is het, 1960? 1963. Letterlijk even zien. Ja, je haalt meer dan 400 die het hier reizigen. Ik dacht dat alleen al iets ben dat ze de verhaaltjes verzonnen. Maar je kent er ook wat van. Ben je hem dan net oud genoeg om net met zulke makers te verzinnen? Grow up! In het vaste plak ben ik volstrekt met je al dingen, zodat ik het maar rare verhaaltjes vind. En in het tweede plak joost u met die sigaretjeren. En wil je net meer in de buurt van een sigaretje? Want toen was het maar onder het twitje beste. Jouw bro! Beste! Ja, hier heb ik sigaretten! Hier heb ik sigaret! Waarom jongen ze net in het steek? Ja, dat is eigenlijk meer mijn stijl. Ik vind jongen in vasthangen vind ik verschrikkelijk. Ja, het wist als toon naar de supermarkt dat gist en de melk is op. Dan gist ik dat en het ding. Oh nee, de melk is op. Wist dat het? Ik denk dat al, hè? Ja? Ja. Ja, want er komen de weekend nog dwangen in. Er komt zelfs nog een tribune, er komen zenders, er komen boksen. Dan wordt het één geheel. Oké. Nou, mooi man. Ja. Ik had er zin om. Ja, kijk. Ja, wat mij opvalt, Reinoud, een hele jonge, enthousiaste regisseur. Ja, Sjoerd. Ja. Sjoerd. Had hij eigenlijk een soort ondervinding bij dit soort van vaststellings? Nou, net zo voor. Dit is zijn debuut. Dit is zijn afstudeerproject. Hij had gestudeerd in Amsterdam en hij studeert nu al op de NHL. En hij zei iets aan mij van, ja, ik dacht, deze vaststelling wil ik wel organiseren. Ik doe het ik wel aan. Want als ik al in de knul kom, dan kan ik altijd weer rondvallen op de NHL. Ja. Nou, dat is leuk van Jestemar om dat even te jaren. Ja, natuurlijk. Ja, het valt wel op als een hele jonge jongen. Maar wat voest er nou eigenlijk van? Ja, wat ik ervan voel. Ik wil nog net echt grepen terug het verhaal. Maar misschien komt dat omdat er nog geen highside krijg ik al zelf. Het is nog geen init, er staan geen boksen, nog geen microfoons, nog geen lucht. Dat zeg ik maar. Dat weer een heel keel decor. Er moest nog een heel soort om gebeuren. Want dat is bij de repetitie, hè? Voor de ja, en ik vond het, maar wat ik zelf vond, het is een heel iepen speel wat er gebeurt. Het is natuurlijk een iepen losspeel, maar als je oren iepen losspeel had, die ben altijd wat smoekers. Maar dat is wat dichter erop en dan kunnen mensen wat lekkerder zitten. En hier is het echt een hele iepen vlakte. Is de recensie al begonnen nu? Ja, dit is de recensie. Want dan staan ze nu al 1-0 achter natuurlijk. Ja, nou ja, eigenlijk wel. Ja. Maar hoe is het dan met die druk toen ze hoorden dat jij een recensie Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Hoe zij dat, of zij hebben natuurlijk wel want meteen de eerste, weet je wel. Dan... Hun uiterste best gedaan om het zo goed mogelijk te doen natuurlijk. Ja. Maar ja, ik vind allemaal van hun dat er wel een bepaalde druk weer de camera vanzelfs voor en dadelijk op een snuffert. Ja. Maar wat ik wil merken is dat ze heel veel verschil in talent zocht. En echt, als ze echt goed spelen kunnen, dat is nog wel echt een beetje moeilijk om uit te zieken, zeg maar. En dan vind je het spietig dus dat er net die song wordt? Ja, dat vind ik echt balen. Ja. Tuurlijk. Maar waarom? Nou, ik ben zelf jonger. Ik vind het prachtig dat er in een stik in een iepen losspel dat er één is die in één keer opzit en in één keer begint te jongen. Dat is vanzelf fantastisch. Dat is een aanvulling van zo'n iepen losspel, vind ik. Ja.
Vind je hem het leuk, Ieper-Losspul, überhaupt? Ik moet je zeggen, ik ben er nog nooit geweest. Maar Nee. ik zou het zelf niet erg vinden als er niet in wordt gezongen. Maar het is ook moeilijk, want je hebt mensen nodig die en kunnen zingen en kunnen acteren. Ja. En ik vond wel dat je heel vaak... we keken net naar het scherm en daar zag je ze natuurlijk al. Maar als er een camera bij is, dan zie je wel heel vaak dat of ze wel of niet kunnen acteren. Omdat het er vaak doorheen valt. En ik vond het hier best wel goed. Oké. Ja, net, ik ben er wel eens West. En ik kan me daar heel goed vinden dat het smoeken nog weer. Ja. Dat is een beetje Ja, het het is mooi slepende heel miste. iepen. Dat is denk ik vast een stuk. En vooral als het de eerste keer is het heel dreig. Maar het is vanzelf helemaal geweldig dat het de eerste keer is en dat het debuut is van Jestemaar. En hij zei wat hij trouwens ik zei, is hij zei van, het maakt mij net zo vol uit als er echt talent is. Het gaat mij er echt om dat de spelers uit Jestemaar komen, dat het echt een stuk wordt van Jestemaar. En ik denk dat het echt een stuk is van Jestemaar. Oké, dank. We moeten terug, Ramiro. We moeten terug. Misschien komt er ooit nog eens een keer... Ja, dat kist natuurlijk altijd in, hè? Ja, want de première trouwens van het begin der Barends is Takom Tonsje in Jestemaar. En voor meer informatie over het Ieper-Losspul bij jou in de buurt, zocht dan op omroepfriesland.nl Iepen-Losspullen. Op deze site staat echt alles. En Ramiro, hij zal aan ze de bus pakken richting Jestemaar. Of net? Ik denk het wel. We beginnen nog één keer bij Afke Sjen. Want Afke, die geheime ingang van de kerk, had die eigenlijk al voen? Nou, Arjen, ja, het smoort hier eigenlijk van de ingangen. Al met al binder alven. En dan zit je dadelijk om het hoekje nog hier. Wat voor ingang is dat? Ja, dit is eigenlijk wel een hele bijzondere. Want dit is eigenlijk net zozeer een ingang, het is meer een uitgang. Want er zit net een door in, de kist alleen maar uit. Maar je komt in de Boppengroense romte werd de graven van Marijke Mui stien. Want toen weer de graafkelder weer al vol. En toen hebben ze dus hier een stukje 4 graven in je Boppenhal. Het is nou een vergadersceel, maar hierbij is er dus het graaf schijnt. Ja. En van al uit deze alve ingangen, die heb een rol in het stuk, hè? Ja, wij vonden dat zo mooi gegeven dat er 11 ingangen voor deze kerk zijn. Het stuk waar Bouke nu aan het schrijven is en wat we dus straks hier gaan uitvoeren. Het publiek krijgt allemaal 1 ingang. Ze gaan via 1 ingang met 1 personage van het verhaal naar binnen. Krijgen dus in eerste instantie ook een heel eigen verhaal. En uiteindelijk komen bij een hele grote ronde tafel midden in de kerk, komen die 11 verhalen bij elkaar. En hoe het dan afloopt, hangt ook helemaal af van wat het publiek met hun begeleider besproken, ervaren hebben en gaat gebeuren. Er zal geen voorstelling gelijk zijn. En het thema begint allemaal met het mysterie van de 2 schedels. Maar het gaat over iets heel actueels, namelijk hoe willen wij, de bezoekers van de voorstelling, bestuurd worden in het grote en het kleine Europa. Wauw. Ja. En dan een heel mooi verhaal ik van die Oren-tjerken. Je bent nog op ziek naar tjerken, nog net? Ja, de bedoeling is dat we in het najaar dat er dan een selectieproces komt van allerhande ideeën die dan al hier binnenkomen. We zullen in het najaar ik nog wel even natuurlijk maar wat wij al hier rond denken, maar dat er nou mensen binnen die ik denk dat die hier nou ook wel melden, maar Jos, Ja, wat is? er zullen verenigingen zijn, er zullen kunstenaars zijn, er zullen kerken zijn die dit ook een geweldig idee vinden. Dat hebben wij al ervaren, want we zijn al bij heel veel kerken en niet te vergeten ook bij veel verenigingen geweest. In dit 10 jaar was het de fanfare en een toneelvereniging die samen in de kerk die hele mooie voorstelling hebben gemaakt over de zanger die niet kon zingen. En dus dat gaat nu allemaal denk ik een beetje bruisen en broeien. En we gaan in het najaar met elkaar samen ook met het Prins Bernhard Fonds, die een hele belangrijke rol ook in de uitvoering hebben. Het zijn niet alleen de financiers, maar zij gaan ook meewerken in van hoe krijgen we nou zoveel mogelijk verenigingen ook actief in dit project. En dan gaan we in het najaar met elkaar bekijken van nou dit worden de 30 kerken, 30 verhalen en de 30 projecten. Er is nog een hoop werk te doen. Ze binnen dus nog op ziek naar verhalen. Ze binnen nog op ziek naar tjerken. Dus Jim kun je hem aanmelden. En ja, met eigenlijk ook nog wat geld bij. Maar dat naast die 4 ton nog wat geld. Maar ik daar has een goede plan voor. Oké, Afke, Tiege, dank. Heren, Jimek, hartstikke bedankt. Freed, een heel soort succes. Game trouwens hierin overal? Ja, uiteraard. Maar een stropdas eronder dan natuurlijk. Hè? Stropdas eronder. Ja. En een broek met gas erop. Ja, ik denk het wel. Ja, we moeten even kijken hoe die van Afke mogen lenen natuurlijk. Ja, dat zal vast mogen. Heel soort Tiege, dank. Ik Reinhard en Safir. Morgen dan ben we zelfs weer. En voor nu nog een hele gezellige jong. Dag. Morgen 17 Bientha oer World's Best News. Dat is een website met alleen nog maar fleurige verhalen. Nou, dat liep mij echt wel wat.